Het miljoenenverlies bij Zorgzaam had voorkomen kunnen worden. En dus ook de bezuinigingen. Want we hadden de broekriem al op punten aangetrokken en dat heeft niet gewerkt. En dat hebben we dan dit jaar nog steviger te doen. Dat is heel jammer dat we dat onvoldoende voor elkaar hebben gekregen afgelopen jaar. En verder in het nieuws vandaag. Bewoners Zierikzee voelen zich geïntimideerd. En klassieke muziek komt naar je toe deze lente. Goedenavond. De 11 miljoen euro verlies voor Zorgzaam had voorkomen kunnen worden. De raad van bestuur van het ziekenhuis steekt deels de hand in eigen boezem en erkent dat ze steken heeft laten vallen. De patiënten maken zich ondertussen grote zorgen over de toekomst van het ziekenhuis. Ik vind dat heel vervelend en heel erg, want ja, het gaat toch ten koste van de mensen, hè? Zorgzaam is hier het enige ziekenhuis in de buurt en het voorziet echt heel erg in een behoefte. Het is jammer, want waarschijnlijk gaat het toch wel ten koste van de zorg. Maakt u zich zorgen over de toekomst? Nou, ik denk het wel. Want het wordt alleen maar minder. Dus er gaat veel geld naar andere dingen, maar naar de zorg veel minder. Ik praat erover verder met zorgverslaggever Jannes Goedbloed. Ja, veel zorgen. Zijn die zorgen terecht? Ja, allereerst, ik begrijp die zorgen. Tegelijkertijd zegt de directie van Zorgzaam dat de patiënten er weinig tot niets van zullen gaan merken. Want ja, een van de redenen van het financiële tekort is de uitval van personeel, waardoor meer ZZP'ers ingehuurd moesten worden. Kost allemaal geld. Maar voor volgend jaar is er in de begroting met meer uitval van personeel rekening gehouden. Dat is één. Een andere reden is dat er te veel zorg is verleend. Meer dan een verzekeraar had ingekocht. Ja, voor komend jaar hebben ze andere afspraken gemaakt met die verzekeraar. En verder houden ze met de modernisering van het ziekenhuis even pas op de plaats om wat meer financiële armslag te krijgen. Allemaal om ervoor te zorgen dat de patiënt er niet te veel van merkt. Ja, even terug naar die begroting. Hoe heeft het tekort zo hoog kunnen oplopen? Ja, deels komt dat door eenmalige factoren, de hoge energieprijzen bijvoorbeeld. Maar de directie van Zorgzaam erkent dat het ook deels komt door de fouten die ze zelf gemaakt hebben. En daar balen ze heel erg van. Dat we een zwaar jaar zouden hebben, dat wisten we. Door al die specifieke omstandigheden. Maar dat het nog erger is dan gedacht, dat hadden we moeten voorkomen. Dus dat reken ik ons aan. Ja. En het is niet goed, want zo'n negatief financieel resultaat, ook al is dat het eerste sinds 8 jaar, dat is schadelijk voor dat vertrouwen. En dat moet niet. Mensen moeten erop aankunnen. Zorgzaam is onze organisatie, die levert de zorg als we het nodig hebben. Dat is ook zo, dat wil ik hier nog een keer benadrukken. Dit is een uitzonderlijk jaar. Lessen geleerd, aan de gang. Ja, nu beloven ze dus beterschap, dus dit jaar wel een sluitende begroting? Ze zeggen van wel, ja. We gaan het merken. Jannes, dankjewel. 10 medewerkers van een bedrijf in Tolen moesten worden nagekeken door ambulancepersoneel omdat ze last hadden van prikkende ogen en hun ademhaling. De klachten ontstonden nadat er op het terrein van het bedrijf een gevaarlijke stof vrijkwam. Die kwam vrij doordat een heftruck bij het lossen een vatlek prikte. Uiteindelijk moest er niemand mee naar het ziekenhuis. De brandweer heeft metingen verricht bij het bedrijf. Om wat voor vloeistof het gaat is niet duidelijk. Natuurliefhebbers maken zich al enige tijd zorgen over een historische boom in Hansweert die gekapt wordt. De 88-jarige Beatrix uit Middelburg schreef een brief voor het behoud ervan. Nee, dat mag niet. Daar ben ik heel boos hoor. En dat kan ook niet, want je moet respect hebben voor de natuur. Nou zeg, die boom die staat hier bijna in zijn uppie, helemaal leeg land. Nou, als die weggaat, is het echt een ramp. Vanwege de dijkversterking moet deze weg worden verplaatst, precies op de plek van de boom. Maar met die uitleg neemt Beatrix geen genoegen. En je maakt de weg er maar omheen hoor. Je kan toch makkelijk een boom sparen? Maak een bocht. Ja, precies. De boom is volgens het waterschap niet gezond genoeg om te verplaatsen, maar er is nog geen definitief besluit genomen over de toekomst van deze boom. Bewoners van de Weststraat in Zierikzee willen niet dat huizen in hun buurt worden opgekocht door een projectontwikkelaar die ze vervolgens wil gebruiken voor huisvesting van arbeidsmigranten en als B&B. De omwonenden maakten daarom bezwaar bij de gemeente, die de bewoners deels in het gelijk heeft gesteld. Maar nu voelen de bewoners zich geïntimideerd door brieven die ze van de projectontwikkelaar krijgen. Hier in de Weststraat in Zierikzee staan vooral kleine historische pandjes. Maar die worden op dit moment opgekocht door een projectontwikkelaar die dat dan opsplitst, zo'n klein pandje tot 4, 5 appartementen, waar daarna arbeidsmigranten in worden gestopt. En zelfs in de achtertuin komt een schuurtje met een bed and breakfast. Bewoners zijn boos en zien hun leefbaarheid hier in de wijk achteruit gaan en hebben bezwaar gemaakt bij de gemeente.
We kregen toen ineens van een advocaat dreigbriefjes. Een dreigbriefje van de advocaat van de projectontwikkelaar, om precies te zijn. Hierbij stel ik u aansprakelijk voor de door de cliënten geleden schade als gevolg van het onrechtmatig indienen en handhaven van het bezwaarschrift. Ik summeer u dan ook het bezwaarschrift per omgaande in te trekken. Als de projectontwikkelaar zijn huizen niet kan gebruiken zoals hij had bedacht, wil hij deze kosten gaan verhalen op de bewoners en dreigt nu met dwangsommen. Nee, dat is echt pure intimidatie. Ik bedoel, en hij heeft het vaker gedaan, want de buurvrouw die had ook op een avond had zij haar bezwaarschrift ingestuurd naar de gemeente over de bed and breakfast in de schuur. En de volgende dag stond meneer bij haar op de stoep. En waarom zij dat toch gedaan had, want het was toch een mooi plan. Eind dus gebeld te zijn door de gemeente, want zijn exacte woorden waren: ik ben gebeld door de gemeente dat jullie bezwaar hebben gemaakt en ik was toch in Zierikzee, dus ik dacht ik kom even langs. Nou, dat voelt toch redelijk intimiderend? Ja, ik sta gelukkig wel mijn mannetje, dus ik heb daar gewoon op geantwoord en daarna is hij ook gewoon weer weggegaan, maar het blijft vreemd. Ik vind het een beetje een vervelende vent eigenlijk. Ja, daar kan er niks anders van maken. Ook de gemeente Schouwen-Duiveland keurt de handelswijze van de projectontwikkelaar af. Nou, deze manier van werken is niet de manier van werken zoals we die op Schouwen-Duiveland gewend zijn. En die zou ik willen omschrijven als dat zo gebeurt, dat is niet chic. Het blijft wel opmerkelijk dat een ambtenaar van de gemeente binnen 12 uur de projectontwikkelaar belt om te zeggen dat iemand bezwaar heeft gemaakt. De gemeente is deze gang van zaken aan het uitzoeken. Ondertussen vrezen bewoners elke keer als een pand in de buurt te koop staat dat de projectontwikkelaar gewoon weer verder gaat. Ik bedoel, de huizen worden aan de reguliere woningmarkt onttrokken. Nou, dat vind ik echt een heel kwalijke zaak. Zeker in een tijd dat gewoon starters geen huis kunnen vinden. Het gaat ons vooral om dat wij helemaal ingebouwd worden in een soort van vakantiepark. Inmiddels hebben zo'n 50 mensen uit de straat hun bezwaren kenbaar gemaakt bij de gemeente, die de zorgen van de bewoners snapt. Wij hebben ook al verschillende maatregelen genomen om dit soort zaken te voorkomen. Woningen zijn bedoeld om in te wonen en niet zozeer bedoeld om daar andere vormen van wonen in toe te passen. Raymond. Hoi Raymond, u spreekt met Michael Komans van Omroep Zeeland. Goeiedag. Goeiedag, mag ik u wat vragen? Ja. We vragen de projectontwikkelaar naar zijn handelswijze, maar hij wil niet reageren en zegt dat de bewoners exact wel weten hoe het allemaal zit. Op 8 april is er op het gemeentehuis van Schouwen-Duiveland een hoorzitting en zullen de bewoners opnieuw klagen over wat er gebeurt in hun buurt. In totaal wordt er 6 miljoen euro in de Zeeuwse visserij gestoken. Met het geld worden toekomstplannen rond de visserij betaald. Zo moet in Zierikzee en Bruinisse de schelpdiervisserij behouden blijven en in Vlissingen de vismijn worden versterkt. Op Tolen en Noord-Beveland komen bezoekerscentra en in Ierseke moet het Oosterschelde-museum worden vernieuwd. Het geld is voor de helft afkomstig van het Rijk, de rest van de provincie en lokale overheden. Basisschoolleerlingen in Zeeland krijgen deze week een rijdende concertzaal op bezoek. En vandaag was het de beurt aan leerlingen van basisschool De Chameleon in Terneuzen. De leerlingen kregen een uur les in klassieke muziek. Ze verwachten een saaie les, maar dat bleek niet te kloppen. Als je dat dan op tv luistert, dan lijkt het wel saai, maar als je dan gewoon in het echt dat ziet, is het wel gelijk leuker. Ik was gewoon verbaasd. Waarom? Omdat de meisje kon zo goed zingen en ja, het was gewoon geweldig. De rijdende concertzaal is een initiatief van het Prinses Christina Concours. Jonge muzici proberen hiermee kinderen enthousiast te maken voor klassieke muziek. Meer loon, scholing, vakantie in de zomer en zelfs massages. Met de nieuwe Hospitality Hub willen 9 recreatieondernemers op Schouwen-Duiveland hun imago verbeteren om zo meer personeel aan te trekken. Aanleiding voor de Hospitality Hub heeft eigenlijk te maken met de krapte op de arbeidsmarkt. Dat is natuurlijk een maatschappelijk probleem, een landelijk probleem. In dit geval gaat het om de horeca- en recreatiesector. Die, als we heel eerlijk zijn, ook te maken heeft met een imagoprobleem waar we ook iets mee moeten. En eigenlijk die combinatie heeft ervoor gezorgd om te zeggen van gaan we nu afwachten of gaan we met elkaar om de tafel om te kijken hoe we dit aan gaan pakken. Voor dat laatste is gekozen en dat heeft dus geresulteerd in deze Hospitality Hub, waarbij het doel tweeledig is.
Als het gaat om de leerlingen / studenten, om die beter aan te laten sluiten op het bedrijfsleven. Dus die weer te enthousiasmeren voor de horeca- en recreatiesector. En tegelijkertijd te zorgen dat als zij van school komen, dat ze voldoende handvatten hebben om ook direct aan de slag te kunnen gaan. En vanuit de ondernemerskant is om echt te kijken van hoe zorgen we ervoor dat we naast de CAO die er is, dat we die aanvullen door zoveel mogelijk een goede werkgever te zijn. En daarmee dus een hele interessante werkgever zijn. Maar ook een goede stageplek kunnen verzorgen. Inmiddels zijn er een 20-tal leerlingen die via de hub een opleiding volgen en ook stage lopen bij een van de deelnemende ondernemers. Zoals bijvoorbeeld Tessa Henzel, die stage loopt op strandpark de Zeeuwse Kust. Goedemiddag, strandpark Zeeuwse Kust. Ik spreek met Tessa. Eigenlijk doe ik vooral het receptiewerk, zoals u aan de achterkant ziet. Vooral de telefoon opnemen, mails. Maar ook, ik draai wel eens mee in het restaurant. De supermarkt hou ik bij. Het is echt heel breed, van alles. De combinatie school en werken vindt Tessa echt een meerwaarde. Ik leer eigenlijk heel veel in de praktijk. In plaats van dat ik gewoon op de schoolbanken zit, ben ik eigenlijk veel meer in de praktijk aan het leren. En kan ik eigenlijk de theorie ook meteen toepassen. En voor mij is dat echt veel fijner. Eigenaar van strandpark de Zeeuwse Kust, Mark Ruitenberg, is dus een van de 9 ondernemers die al deelnemen. Ook hij is erg optimistisch over dit initiatief. Wat we met z'n allen hopen is dat we in ieder geval het imago van de horeca en de recreatie wat op kunnen vijzelen. En dat we met elkaar kunnen laten zien dat het uiteindelijk een hele leuke branche is waar het leuk werk is. Daar gaat het uiteindelijk om. Ruitenberg denkt overigens niet dat de Hospitality Hub de arbeidskrapte op het eiland volledig gaat opheffen. Huisvesting is een groot probleem, salarissen is een probleem, überhaupt dat mensen nog maar 4 dagen in de week willen werken is een probleem. Dus we hebben best wel wat problemen te doen. Maar dit is wel een van de dingen die gaat helpen om ervoor te zorgen zeg maar, dat we in ieder geval die 9 bedrijven het hopelijk beter gaan doen de komende tijd als het over personeel gaat. Hij is daarom blij met alle stagiairs die tijdens hun opleiding al een goed beeld krijgen van wat het vak in deze sector inhoudt. Vind ik het straks leuk als ik klaar ben met mijn opleiding om er ook daadwerkelijk in te werken? Of zeg ik van ja joh, weet je, ik heb het gezien, maar mij nooit meer bellen. Daar gaat het uiteindelijk om. Ik hoop gewoon dat ik, als ik klaar ben met deze opleiding, dat ik alles weet wat ik hoor te weten. En ik heb ook heel veel ervaring dan in de praktijk, dus dan kan ik eigenlijk gelijk aan de slag. Fijne dag nog, tot ziens! Het startte grijs en bewolkt, maar naarmate de dag vorderde kwam de zon er op een aantal plekken in Zeeland toch voorzichtig doorheen. Morgen overheerst een flinke periode met regen. Pas tegen de avond klaart het op bij maximaal 12 graden en een vrij krachtige wind. En het weekend, ja, dat ziet er onbestendig uit met vooral regen. Gezellig. En met dit opbeurende verhaal zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu voor vandaag. Hou onze site en in de app in de gaten voor het laatste Zeeuwse nieuws. Voor nu nog een hele fijne avond.